Kloosterhoorn heeft ook zijn hub, even hier buiten het dorp. Maar bon, die locatie is slechts 5 kilometer van Hulst. Dus in feite ook wel goed gelegen, heb je toch wel een snelle verbinding ook. Ja, minder ver dan Vogelwaard feitelijk, die op 10 kilometer afstand is. Oké, de blokken zijn hier tijdelijk verplaatst. Normaal gezien is hier een wegblokkade. Ga ik eens zien verder. Dus hier ook. Dus 2x3x betonblokken normaal hier op de baan voor ja, de snelheid te begrenzen. Misschien iets te maken met de werkzaamheden die plaatsvinden verderop. Bon, het is niet duidelijk. Maar bon, momenteel staan ze er niet. Maar ieder dorp heeft ook wel zijn eigen snelheidsremmers. Bijvoorbeeld in Kloosterzande heb je daar een verhoging. Redelijk agressief als je Kloosterzande binnenrijdt. Ja, daar in Vogelwaarde heeft men ook een soort heuvel gezet. Op het moment dat het 50 km per uur wordt. En hier dit. Het is een beetje verschillend. Iedere locatie zijn eigen ja, inrichting.